guys, welkom op een nieuwe video en als je nieuw bent, ik ben Kjel. Dus vandaag gaan we dus de Q&A doen. Dus ik ga geen namen vernoemen, gewoon omdat ik niet weet of dat jullie eigenlijk wel willen dat ik jullie namen vernoem. Ik heb het ook niet gevraagd, dus gewoon om het risico te vermijden ga ik dus geen namen noemen. Dus ik ga ze nu lezen en proberen beantwoorden. Ik hoop dat jullie genieten van deze video en dat jullie mij iets beter leren kennen. So yeah, enjoy and let's go. Dus de eerste vraag is, ben jij Portugees? Ik ben half Portugees, dus mijn papa is Portugees, is geboren in Portugal. En mijn mama is geboren in België, dus is Belg. Dus dat betekent dat ik 1/2 Portugees ben en 1/2 Belg. What makes me a half-blood, joepie! Ik ben er heel trots op, by the way. Ik heb me vroeger nooit op mijn gemak gevoeld om het feit dat ik half Portugees was. Dat was een van de domste dingen dat ik ooit heb gedacht. Maar nu, hoe ouder dat ik werd, hoe trotser dat ik erop ben. En voor als dat een vraag is die jullie nu denken, kan je Portugees? Nee. Ik versta grotendeels Portugees, dus als mijn familie tegen mij praat, ga ik wel grotendeels verstaan wat ze bedoelen. Gewoon doordat ik werkwoorden en woorden ken en doordat ze dan in zin gebruiken, versta ik ongeveer wel wat ze bedoelen. Maar ik ben wel bezig om Portugees te leren, dus alles op eigen tempo. En ooit ga ik wel op een of andere manier Portugees. Dus de tweede vraag is, hoe komt het dat je zo cheap mogelijk wilt leven? Dat is een hele goede vraag eigenlijk. Ik heb nooit van mijn ouders merkkleding gekregen. Vanaf het 3e middelbaar ben ik eigenlijk beginnen merkschoenen en zo gaan dragen. Dus Nike, Adidas. Daarvoor had ik dat nooit gekregen. Dus ik heb ook nooit de behoefte gehad om eigenlijk dure kleren te hebben. Dus eigenlijk komt dat een beetje van vroeger af. Omdat ik nooit gewend ben om eigenlijk dure dingen te krijgen en zo. Ook toen ik dan ouder werd, moest ik eigenlijk gaan werken voor mijn geld. En toen zag ik ook dat ik niet zoveel verdiende voor de hoeveelheid die ik werkte. En als ik dan kleren en zo wou kopen, zag ik dat ik veel meer kleren kon kopen of make-up of zo. Als ik goedkopere dingen kon kopen dan dat ik dure dingen zou kopen. Want met het geld dat ik toen had, kon ik misschien maar 2 stuks kopen van een kledingstuk of zo, een broek en een t-shirt. En als ik dan naar goedkopere winkels ging, zag ik dan van, maar ik kan 2 broeken en 2 t-shirts en dan nog een keer een pul erbij kopen. En dat had ik dan niet als ik duurdere dingen had. Dus ik heb nooit de behoefte gehad om dure dingen te hebben. Dus vandaar het goedkoop leven. Schoenen zijn natuurlijk wel iets anders. Voor schoenen zou ik dus wel duurder in prijs gaan. Ik doe heel lang met mijn schoenen. Dus daarom zou ik wel voor schoenen duurder gaan. Dus vraag nummer 3 is, wat wil je bereiken met je YouTube channel? Ik wil gewoon mensen bewust maken dat je ook goedkope dingen kan kopen. En dat ze ook goed zijn van kwaliteit. Het is niet omdat het goedkoop is dat het daarom betekent dat het slechter is. Je hebt natuurlijk merken of producten waarvan je denkt van oké, het is goedkoop. Maar het is ook brol. En ik wil gewoon mensen tonen van niet alles is zo. En daarom probeer ik wel te tonen van dat merk is goed, dat merk is goed. Dus dat wil ik dus bereiken met mijn YouTube channel. Gewoon mensen bewust maken dat goedkoop leven eigenlijk ook mag. Dat er daar niets mis mee is. En als je op een goedkope manier leeft, kan je nog altijd leuke dingen doen. Dat wil ik vooral bereiken met mijn YouTube channel. Dus vraag 4 is, ring ding ding, waar jij al als een lekker ding. Dus ik weet dat dat grappig bedoeld is, maar ik ga er dus wel op antwoorden. Nee, ik was vroeger heel mollig, maar door te groeien ben ik daar dus uitgegroeid. Maar ik heb heel vaak gestruggeld met hoe ik eruit zag. Het is nog maar een paar jaar eigenlijk, ik denk sinds dat ik Kjel ken, dat ik iets meer zelfvertrouwen heb. Ook door de gym voel ik me gewoon beter in mijn vel. De afgelopen paar jaren ben ik gewoon meer gaan appreciëren wie ik ben, hoe ik eruit zie en zo. Door gewoon zo minimalistisch te gaan beginnen leven, heb ik gewoon beseft dat je dus ook minimalistisch moet gaan beginnen denken. En een minimum aantal eisen moet stellen voor jezelf om gelukkig te zijn. En daar had ik vroeger heel veel problemen mee. Ik dacht echt van, ik moet dit hebben, ik moet dit hebben, ik moet dit hebben, ik moet dit hebben om er mooi uit te zien. Maar nu, door gewoon anders te denken, ben ik dat eigenlijk verleerd. En denk ik nu zo van, dat hoeft allemaal niet meer. Het is niet omdat ik blij ben met mezelf momenteel, dat ik daarom niet onzeker ga zijn over bepaalde dingen. Het is niet omdat ik me beter voel in mijn vel, dat ik daarom denk dat ik mooier ben dan de rest. Dat heb ik totaal niet trouwens. Ik ga nooit mezelf mooier vinden of beter vinden dan een ander, want zo ben ik niet. Vraag 5 is, wat doe je van studies? Dus ik studeer momenteel voor leerkracht secundair. Dus dat betekent leerkracht middelbaar onderwijs. En ik studeer de vakken biologie en haartooi. Haartooi is eigenlijk al een droom geweest van jongs af aan. Ik wou altijd kapper zijn, maar ik mocht het niet van mijn mama. Dus dat is ook een tip die ik ga meegeven. Maar jullie luisteren niet naar jullie ouders.
Dus doe gewoon wat je zelf wilt. Denk gewoon aan jouw toekomst en wat jij wil bereiken in het leven. Doe dus iets dat je graag doet. Maar haartooi heeft heel veel voordelen. Voor mij toch alleszins. Ik ben blij met de keuze die ik momenteel doe. Vraag nummer 6 is: ga je een boyfriend tag doen? Ik heb erover gesproken met Tilk gisteren. En hij ziet het zitten om een boyfriend tag te doen. Dus ik heb al veel vragen bijeengeraapt die ik dus kan stellen aan hem. En kijken of hij een goed boyfriend is. Dus stay tuned voor de boyfriend tag. Wil je later naar een ander land verhuizen of in België blijven wonen en dan gewoon veel rondreizen? Dus ik en Tilk gaan er dus vanuit dat we voor altijd samen gaan blijven. Let's pray together. Dus we hebben er al over gesproken dat als ik afgerond ben met mijn studies en ik een paar jaar heb gewerkt, dat we er gaan voor gaan kijken om te gaan wonen in Portugal. Ik wou eigenlijk in Spanje gaan wonen, but nope. Ik zou dan liever in Portugal gaan wonen, heel mooi weer, super toffe mensen, geen arrogantie. We zien het dus wel zitten om dus te gaan verhuizen naar Portugal. Dus dat is onze droom momenteel. Maar als ik zou blijven in België, wil ik graag naar Antwerpen gaan verhuizen en zou ik heel veel rondreizen. Ik zou dus niet in West-Vlaanderen blijven, ik zou dus naar Antwerpen gaan om te gaan wonen. Vraag nummer 7 is: wat zou je doen zonder uw vriend Tilk? Van wie zou deze vraag toch komen? Hij is degene die mij de hele tijd gelukkig maakt. Dus moest hij verdwijnen uit mijn leven, zou ik weer in een diepe put geraken en heel verdrietig zijn. Maar hij is echt mijn beste vriend. Wij lachen zoveel. Soms verbaas ik mijzelf dat ik zo'n relatie kan hebben, zo'n liefde hebben, waarmee ik mij echt elke dag ziek lag. Dat ik buikpijn kreeg van het lachen. Dat ik bijna kotjes zou beginnen krijgen als ik niet zoveel zou eten. Tilk is degene die mij altijd motiveert in alle keuzes die ik wil doen. Hij heeft een hele positieve invloed op mijn leven. En ik ben hem daar heel dankbaar voor. Dus boe, if you're watching. Vraag nummer 8 is: wat zijn je doelen voor de komende jaren? Dus zoals ik al zei, mijn studies afmaken wil ik sowieso doen. Ik wil studeren voor leerkracht biologie en ik wil haartooi volgen en ik wil een opleiding hebben als kapster en zo mensen hun haar en leven veranderen. Want je haar doet heel veel met je leven. Dus sowieso studies afronden. Een ander doel in mijn leven is dus, ja, zoals ik al had gezegd, is verhuizen naar Portugal. Voor de rest heb ik niet echt toekomstplannen. Ik zou wel een eigen zaak willen openhouden. Dus ik zit nog tussen de feeling van oftewel leerkracht biologie en haartooi worden, oftewel echt mijn eigen zaak, mijn eigen kapsalon openen, mijn eigen stekje hebben om klanten te ontvangen en hun haar te doen. Dus ja, dat is eigenlijk wel een groot deel van het levensplan die ik wil bereiken. Als ik zou verhuizen naar Portugal, zou ik sowieso de twee willen combineren. Want ik weet dat in Portugal onderwijs een heel groot aspect is. Veel mensen hebben daar zelf geen geld voor om dus eigenlijk die studies te betalen. Maar ik vind het concept die zij in Portugal hebben heel veel beter dan in België. Zo, wij moeten boeken aankopen en zij verhuren die boeken, dus die boeken veranderen niet. Ik heb veel dromen, maar of ik daar plannen van kan maken, dat gaan we wel zien. Maar ik ga wel proberen daar naartoe te reiken. Maar dus ja, de doelen zijn dus vooral naar Portugal gaan wonen. En eigenlijk ook gewoon genieten van het leven. Ik zie wel wat er allemaal op me afkomt. Vraag nummer 9 vind ik een hele mooie vraag. Hoe ga jij om met verdriet of met toxic people? Ik heb heel veel verdriet gekend in mijn leven. Op een jonge leeftijd ook. En toen dat ik jong was, kon daar lekker met niemand over praten. Dat waren te serieuze onderwerpen om aan te gaan met vrienden van mijn leeftijd. Dus wat deed ik vooral is opkroppen en ik heb dat dan 6 jaar eigenlijk meegesleurd totdat ik daarover kon praten met mensen die ik uit het diepste van mijn hart vertrouw. Hoe ga ik dus om met verdriet is dus eigenlijk praten met mensen waarvan je echt het gevoel hebt van zij zijn voor altijd. En als ze dat niet voor altijd zijn, ja, zij hebben ook informatie en verdriet gedeeld met jou. Dus uiteindelijk moet je daar geen spijt van hebben. Ik heb gewoon geleerd door de voorbije jaren dat praten echt nodig is. En huilen ook. Het is niet omdat je huilt dat je daar een teken hebt van zwakte. Bijvoorbeeld, mijn opa is bijna 5 jaar geleden overleden. En ik heb dat echt jaren aan een stuk eigenlijk voor mezelf uit verdriet gehouden. Tot op het moment dat de emmer overliep en dat ik zelf 's nachts nachtmerries kreeg. Dat ik dus wakker werd en begon te wenen. En dan was ik wel blij dat Tilk er was, omdat hij me dan kon troosten en zo. De dag dat hij is overleden, heb ik niet gehuild. Ik had zoiets van niet huilen. Niemand moet zien dat je daarvan pijn hebt. En uiteindelijk is dat ook een beetje slecht uitgelopen, omdat mensen dachten dat ik het niet erg vond.
Met mijn opa zijn dood heb ik het meeste verdriet gehad en het meeste geleden. Omdat ik had het gevoel dat ik geen afscheid heb kunnen nemen. Daardoor heb ik het meest verdriet gehad. En als iemand weg is, dan ja... Nu dat ik het ook heb ik daar al heel veel kunnen over praten. Ik heb daar met niemand anders over gepraat eigenlijk. Dus mijn tip rond verdriet is gewoon voornamelijk praat daarover, ween veel. Als je voelt dat je moet gaan wenen, ween dan. Dus ik vind dat je iemand moet zoeken die het niet erg vindt om 10.000 miljoen keer hetzelfde te horen. Dus dat is dus eigenlijk de tip die ik kan geven. En hoe ga ik om met toxic people? Ik kan dat eigenlijk niet uitleggen, maar ik heb doorheen de jaren eigenlijk mijn hart soms echt van steen kunnen maken. En dat ik denk van nu is het genoeg en nu ga je weg. En ik moet je eigenlijk niet meer zien. Ik heb dat de afgelopen jaren veel gedaan. Ik heb dat de afgelopen maanden gedaan. Dat ik echt heb kunnen beseffen van jij bent een slechte invloed op wat dat ik wil. En jij toont niet dezelfde respect tegenover mij. Ik zou voor mensen waar ik enorm veel om geef, ik zou daar door het vuur voor lopen. Ik zou bij wijze van spreken mezelf kunnen doden om die persoon mijn leven te kunnen geven. En mensen die mij kennen gaan dat perfect kunnen bevestigen. Ik zou alles doen voor mijn vrienden. En als ik dat niet terug zou krijgen, dan vind ik dat al toxic. Dat hoeft per se niet bad energy te zijn tegenover jou. En als zij toxic zijn voor hunzelf, is dat ook toxic voor jou. En dat heb ik de afgelopen weken ook gedaan. Zo heb ik ook beseft van, je moet jezelf niet altijd uitputten om iemand anders gelukkig te maken. En als je in zo'n situatie terechtkomt, dat voor mij is toxic people. Mensen die uiteindelijk ervoor zorgen dat jij je slecht voelt omdat zij in een slechte situatie zitten. En je hebt veel verschillende manieren waarop dat mensen toxic kunnen zijn. Bijvoorbeeld je ongelukkig maken, je slecht praten en toch liefde in je gezicht en zo. Dus dat rond toxic people. Soms moet je gewoon je hart van steen maken en zeggen van nu is het genoeg. En ik ben blij dat ik dat kan maken. En dan hoor ik vaak van Kelina is echt gemeen, Kelina is echt een bitch. Maar so be it. Ik kan gemeen zijn, ik ga daar echt niet over liegen. Doorheen de jaren heb ik gewoon geleerd. Hart van steen, knop draaien, humanity uit. Dat heb ik dus gedaan. 3 jaar geleden heb ik dat mezelf geleerd. Van je moet dat kunnen, anders ga je altijd gekwetst raken. En ik zie nu, in vergelijking met 3-4 jaar geleden, dat ik veel gelukkiger ben. En dat ik recht in mijn schoenen sta. Dat vind ik persoonlijk goed aan mezelf. Maar dan wel negatief tegenover anderen. Maar soms is loslaten minder pijnlijk dan volhouden. En die quote is de meest cringe quote ooit, maar het is wel echt de waarheid. Soms moet je gewoon leren loslaten om vrede te hebben met jezelf. En dat is de enige tip die je kan geven als je omgaat met toxic people. Probeer gewoon te beslissen voor jezelf wanneer dat genoeg is. Wanneer je dus je hart even van steen moet maken, een schild moet zetten en dus eigenlijk de rug toedraaien en weg te lopen. Eén keer dat je dat hebt kunnen doen en dat hebt kunnen leren doen, ga je zien dat het leven veel makkelijker in elkaar zit dan dat het eigenlijk is. Dit is heel emotionele stuff. Wow, waar ben ik mee bezig? Anyway, ik denk dat dit een vraag nummer 9 is. Waar ben je het allertrots op momenteel? Momenteel, voor mezelf als individu, ben ik momenteel het trots op mijn haar. Dus ik heb daar heel veel tijd en werk in gestoken. De afgelopen 2 jaar was zwoegen en zweten. En ook ben ik heel trots op hoe ik ben qua persoon van binnen, mijn karakter en zo. Ik heb een heel sterk karakter. Ik kan, zoals ik net heb gezegd, dus voor mezelf beslissen wanneer het genoeg is. Dus vraag 10 is, wat is er zo speciaal aan jouw vriend die geen enkele andere jongen heeft? Dus wat heeft ook dat andere jongens niet hebben? Ja, ik vind zijn humor. Ik vind zijn humor de meest fantastische aspect aan zichzelf. Hij is van nature zo. Het is niet dat hij alleen grappig is voor mij. Mijn beste vriendin was hier bijvoorbeeld gisteren en zij heeft daar ook kapot gelachen. Ik vind gewoon dat hij zo die switch kan maken van volwassen en drollig kan doen. Ik vind dat heel mooi aan hem en dat is waarom dat zo goed werkt. Ik kan mij altijd laten lachen als ik boos ben, als ik verdrietig ben. En bijna niemand kan dat, want als ik boos ben, ik ben de meest koppigste persoon ooit. En toch weet hij hoe dat hij mijn ijs, mijn stenen hart moet breken. Dat ik dus terug de normale lieftallige Kjel ben. Dus dat vind ik zo speciaal aan hem. En ook het feit dat hij er altijd voor me is. Ook al zaag ik 10.000 keer over hetzelfde. I'm a lucky girl. Ik ben blij dat ik zo'n relatie heb.
Dus vraag nummer 12 is: wat is je grootste inspiratie? In het dagelijks leven is mijn grootste inspiratie mijn papa. So dad, if you're watching, I'm talking about you. Maar dus mijn papa heeft heel veel meegemaakt in zijn leven. Hij heeft heel veel leuke dingen gedaan in zijn leven. Ik en mijn papa zitten op dezelfde golflengte. Ons karakter verschilt. Maar doordat dat zo verschilt, matcht dat en vloeit dat echt in elkaar. We hebben amper tot bijna nooit ruzie. Ik vind gewoon hoe dat mijn papa heeft doorgezet de afgelopen jaren. De afgelopen jaren waren echt niet makkelijk voor hem. En hoe dat hij toch heeft doorgezet, toch zijn geluk terug heeft gevonden in mij en mijn zus. Ik vind dat machtig. Echt. Mijn papa is een van de sterkste personen die ik ken, denk ik. Ik vind dat fantastisch hoe dat die man in elkaar zit. Zijn mentaliteit, mijn manier van leven is ook grotendeels door hem. Ja! Oké. Vraag nummer 13, denk ik. Ik ben echt de tel kwijt. Wat is je grootste ergernis? In een persoonlijk leven is de grootste ergernis Tilk die niet netjes kan zijn. En hij weet dat. Maar mijn grootste ergernis naar andere dingen is ten eerste fake people. En ook mensen die zo praten over een bepaald onderwerp en dan echt zo boel. Ik weet echt niet of je mag schalen niet op YouTube, maar waarschijnlijk, dus zo'n mensen kan ik ook echt niet af. Dus dat is mijn grootste ergernis. Dus ja, de volgende vraag is: was je niet bang voor de reacties? Nee. Ik weet dat ik op een moment haat ga krijgen en ik ga dat lezen en ik ga lachen. Ja, zo'n dingen. Ik weet hoe ik in elkaar zit. Ik weet wat ik waard ben en ik weet hoe ik denk. Dus als andere mensen haat geven op mij, ja, dan maakt mij dat niet uit. Als ze haat geven op mijn uiterlijk, ik keer daar niet om. Ik heb dat hoofdstuk afgesloten voor mezelf. Dat ik bang ben om wat de andere mensen over me zeggen. Dus ik lig er echt niet wakker van. De volgende vraag is: valt YouTube makkelijk te combineren met school voor jou? Eigenlijk niet. Maar ik maak gewoon tijd in het weekend of in de vakantie bijvoorbeeld nu. Nu film ik in de vakantie. Ik plan altijd alles. Ik plan als ik wegga. Ik plan wanneer ik dit doe of dat doe. Ik plan gewoon en zorg gewoon dat het combineren valt met YouTube. Momenteel lukt het half. Maar ik denk als ik stage heb en examens en zo, dat het heel krap bij kas gaat worden. Ik zal wel zien hoe dat allemaal uitdraait. Maar voor het moment lukt het nog een beetje. Als ik zo wek en weeg, hoe dat ze dat ook zeggen. Dit was dus mijn Q&A. Voor iets meer persoonlijke vragen kun je dan zeker naar mijn boyfriend tag, want ik heb daar echt vragen over mezelf gesteld dat hij ook moet beantwoorden. En we zullen zien of dat hij ze kan beantwoorden. Ik hoop dat jullie geleerd zijn met de vragen die ik nu heb kunnen beantwoorden. Want er zaten heel veel vragen in die jullie ook mee kunnen nemen in het dagelijks leven. Ik vond jullie vragen super goed. Het waren super leuke vragen om te beantwoorden. Dus bedankt om deze vragen te stellen natuurlijk. Dus ik hoop dat jullie genoten hebben van deze video. Bekijk zeker de volgende video's en de video's die ervoor kwamen. Stay tuned! Ciao!